We moeten ze respecteren door ons alles te geven en nog meer. Playoff is een hogere intensiteit. Niet alles gaat perfect gaan, niet alles gaat hoe je wilt. Dus je wil dat compenseren met je energie. Wij moeten gewoon gefocust blijven en dan ja, denk ik wel dat we succesvol zijn. Donderdag. Yes. Ja? Ja. Met samenspel, dus vandaag konden we dat doen. Tuurlijk in het begin is het nog even een beetje zenuwachtig, iedereen wil perfect spelen. Maar ja, toen we daar overheen waren, dan was die klik er echt wel.